Het is voor jou mooi, we zijn haast 2 minuten stil, dat doen we els hier. Maar toch viel het oors als oors omdat we met de coronacrisis zitten. Wat was schande is vanzelf, is dat we nou 24 hier vrij wisten hier. En dat ben natuurlijk ik, alleen we kennen dat net vieren, zaten we dat dus van doen hier. En ja, met name de Canadese veteraan, die komen zo, daar zeg ik echt naar uit om die te moetsen en hier in Dokkum van allerlei dingen mooi te beleven. Ja, dat gaat nou oer en dat is wel schande. Maar ja, het is even net oors. Los van de coronacrisis moeten we natuurlijk altijd stilstaan bij vrede en veiligheid in ons land. We hebben het heel goed. We zijn vrij en democratisch en de meeste mensen zijn heel tevreden hier in Nederland. Alleen, ja, dat zei net dat het altijd zo blijven zal. Dat betekent dat we er constant om denken moeten en de verzwaring moeten dat we onze vrijheid en onze democratie en ons land verdedigen blijven krijgen die er misschien te kwart onder willen. Dat klinkt wat dramatisch, maar 2 minuten niet hier daar even bij stilstaan, dat is echt noodzakelijk. Ja, het is wel stil. Gewoon waardoor je het maalkoren, maar de bewoners van tenaat om je heen stenen. Zong je de lied en speel je muziek. We hopen jong nog een bijeenkomst in de kerk te houden. Niet dat weer uitgestuurd wordt via kerkomroep TV. Dus wat dat betreft hebben we dus nou op dit moment wel op deze wijze een gepaste manier gevonden om wel de bedenking te houden. Want het is wel tegenwichtig dat we dat doen. Ik zag in zijn eigen dorp hoeveel vlaggen dat er uitberen en even oriëren. Dan denk ik dat het hun echt wel wat zaait. Er wordt ook een heel soort omdenken om doen. Ik op radio en televisie en zei van ja, 24 jaar zo'n groot feest worden morgen. En de bedenking van 24 jaar zou ik wat uitgebreider werd oriëren. Maar ja, we moeten het dus al hier even aanpassen. En ik denk dat dit een hele mooie gepaste wijze is om wel de bedenking te houden en wel omdenken aan de verstanden te gaan. We beseffen dat 4 en 5 mei van dit jaar anders dan anders is, vinden we toch van groot belang in Metslawier vandaag op 4 mei de slachtoffers van het oorlogsgeweld in de Tweede Wereldoorlog en daarna te noemen en te herdenken. Laten we daarom blij zijn dat wij hier in Nederland kunnen kiezen waar we in geloven, kunnen kiezen van wie we houden, kunnen kiezen wie we zijn.